De finale van het LVK is vrijdagavond in Venray. Achter de schermen wordt hard gewerkt door vrijwilligers om alles op tijd klaar te krijgen. We liggen perfect op schema. Ik heb eigenlijk ook helemaal geen zorgen meer. En we zijn er vrijdag helemaal klaar voor. Ja, een organisatie in handen van 15 verenigingen. Ja, hoe verloopt dat? Ja, super. De vaste raad, of de vaste raad, zo moet ik gelijk zeggen, van Rooi. Met onze 15 vastelavondverenigingen. Ja, de organisatie loopt super. Twee redenen. Eén, als je vanuit de werkgroep kijkt, zien we denk ik met een man of 30 heel actief. Er waren heel veel voorbereidingen, maar die komen eigenlijk uit alle verenigingen. Waarbij ik wel het team van Jere On Air wil benadrukken, want zonder hun was deze locatie ook in principe ook niet mogelijk geweest om in te richten. En 800 vrijwilligers met inclusief opbouw vanuit alle verenigingen. Die eigenlijk al vanaf vorige week bezig zijn, het weekend en dan komende zondag en maandag gaan opruimen. Nee, het loopt top. Ja, 20 finalisten hier op het podium, waarvan 3 uit Venray. Dat moet toch ook geweldig zijn? Ja, zeker. En dan het proefmaar mag starten. Daarna verrekken ze mooi en dan goed zat. En we hebben afgelopen maandag al een artiestenavond gehad en de sfeer zit erin. En ik ben, in principe, het gaat niet om die 3, het gaat er om 20. We maken met die 20 finalisten, die maken de vastelavond in ieder geval op liedjesgebied. En dat werd top. Ja, en alsof alles niet genoeg is, zaterdag familiefeest en dan aansluitend de Big Party zoals jullie het hebben genoemd. Ja, hoe verloopt dat? Ja, ook goed. Familiefeest. De zaal is dadelijk, als je die hele grote zaal van 7000 man is, die werd wel wat kleiner, want we gaan zaterdagmiddag echt geen 7000 mensen ontvangen. Maar dat is ook mooi, want we maken het podium wat kleiner, wat legger, dus zodat de kinderen ook echt Björn en Mieke en Proefmaar en Goedzat echt kunnen aanraken als het nodig is. We hebben een springkussen en een ballonnenclown. Echt, de kindervermaak is allemaal aanwezig. En ik zou je echt opa's en oma's en ouders echt oproepen, kom hier naartoe. Want in mijn beleving is dit een unieke gelegenheid om de vastelavond ook over te dragen op de kinderen. Dus dat op zaterdagmiddag. En zaterdagavond Big Party met Guus Meeuwis, Lex Uiting, Trekzek. Ik wil benadrukken, dit is geen carnavalsfeest. Het is gewoon een hele mooie avond, dus mensen hoeven ook niet verkleed te komen. Hoeven echt niet, dat is helemaal niet aan de orde. Maar we hebben hier een topavond gepland op zaterdagavond. Al een topweekend. Hoe kijk je erop terug straks? Wanneer is het geslaagd? Het is al geslaagd. Als je hier rondkijkt en als je ziet hoe betrokken alle mensen zijn die hier metwerken en invulling aan geven. En nogmaals, of het nou de mensen zijn die vandaag hier bezig zijn met en ook degenen die ook de specialisme hebben om dit te doen. Of het zien de vrijwilligers vanuit bijvoorbeeld de HEI die afgelopen maandagavond hier die hele hal hier vol hebben geleerd met tegels samen met de kijvers van de Smaakt Holtes. Ja, die combinatie, die maakt het uniek. Al zelf, kriebels? Ja, nou het vracht. Ik moet zeggen, ik slaap heel goed. Omdat eigenlijk, er zijn best wel momenten geweest dat we wat zorg hebben gehad. Maar die zijn nou helemaal weg. En kriebels dus voor de organisatie. En niet direct. Maar ik moet wel eerlijk zijn, een beetje kriebels voor Proefmaar, die heb ik wel. De verrichtingen van Verrek is mooi, Goedzat en Proefmaar zijn vrijdag vanaf 8 uur te volgen via L1.